Haha, lekker man. Eens kijken hoe hij dat doet. Oké mensen, we staan hier op de trekkertrek bij Seratskerken en we gaan dadelijk trekken. Steeds deze meneer, kijk hier. Het is de scanner. 19 ton weegt hij. Ah. Hey. Hij rijdt al weg en ik zit er helemaal in. Dat is al half vrij toch? Ja, we gaan rond. En we gaan het zien. De scanner tegen de Master Milo tegen 55 tank. En we gaan het zien. Hij moest per se al de lier. We gaan het lieren. Hij denkt het lieren. Ja, doe het bij geluk gehad dus, maar concurrent hè. Dus, ja. Ja mensen, daar is de volgende auto. Rupstractor.
Kom maar van achteruit, moet je weer vooruit zitten krijgen. Trek je in je koppeling. Nou, dat was een mooi dagje vandaag. Hey, ik zou zeggen, hartstikke bedankt allemaal. En jullie allemaal, hartstikke bedankt voor het kijken naar deze video. Tot de volgende. Hey!